Yes, what up mensen, leuk dat jullie weer kijken naar een gloednieuwe video. Vandaag gaan wij weer lekker chicks fixen op Tinder. Lekker, ja. Ben je nou nog niet geabonneerd op dit kanaal? Doe dat dan natuurlijk even. Even lekker klikken op dat knopje, ja. En dan gaan we gewoon lekker beginnen man. De bedoeling van deze video is als volgt. Ik ga proberen een Snapchat of een nummer te regelen van de dames in kwestie. Maar we gaan ze vooral even op een leuke manier op hun plekje zetten. Want ja, dat is leuk. Veel kijkplezier. Daarom gaan wij wederom even verschuiven naar de zijkant. Dat kan natuurlijk hier in beeld. Tinder. Nou goed, ik zou natuurlijk even heel snel mijn profiel laten zien. Het zijn dezelfde foto's als de vorige keer. Niet heel veel bijzonders voor de rest. Als caption hebben we staan. Schijnt dat ik mensen wel eens laat lachen. Ik ook wel voor je. Dat hengelt die chicks binnen. Dus laten we maar gaan beginnen met de eerste match. Carola, 20 jaar. Ik zei tegen Carola, wist je dat op een paard rijden tegenwoordig geld kost? Paard rijden? Dat is niet gangster kill. Dat is niet leuk. Nee. Op mij rijden is gratis. Debbie, 22 jaar. Ik zei tegen Debbie, ben jij toevallig een kinderopvang? Nee, ik zou mijn miljoenen kids namelijk wel door de voordeur naar binnen doen bij je. Oh shit, hahaha. Ze zijn enorm welkom. Zo, dat ging snel. Doe je snap. Oh, je mag wel wat meer moeite doen hoor. Maar als je er zo uitziet, hoeft dat van mij niet per se. Toen stuurde ik. Ik ben nog steeds aan het wachten op die snap. En vandaag de dag zijn we nog steeds aan het wachten, want ze heeft hem niet gestuurd. En dat is toch wel iets wat impact heeft op je leven? Ja, we hoeven zij het niet te weten. Je moet het toch vertellen, of niet? Maar goed, dat maakt niet uit. Door naar de volgende. Dan, Amber, 19 jaar. Ik zei tegen Amber, deed het pijn toen je uit de hemel kwam vallen? Aan je gezicht te zien, voelde je die klap wel even. Zo, en bedankt. Eerlijkheid is belangrijk in een stabiele relatie, Amber. Zeker waar, maar als jij dat vindt, hè, waarom like je me dan en neem je zelf de tijd mij een berichtje te sturen? Ik dacht dat dat kon. Kan ik ook weer even lachen. Heel sfeer kapot. Oké, ik wist dat de wereld gestoord was, maar dit slaat echt alles. Daar heb je best wel gelijk in. Nou ja, volgende. Nadia, 19 jaar. Ik zei tegen Nadia. Oh ja, er stond trouwens in haar bio. Voordeel, ik ben super grappig. Nadeel is er niet. Dus dat moesten we even op de proef stellen. Oh, Nadia zei tegen mij zelfs. Hey, dag Nadia. Ik hou eigenlijk niet van regen, maar voor een spetter zoals jij maak ik wel een uitzondering. Zo, Nadia, wat origineel. Oké, aan je openingszinnen moet gewerkt worden, maar dank u wel. Hahaha, ik weet het, maar ik vond deze nog best goed hoor. Heb jij een betere dan? Tuurlijk hebben we die. Dus ik zei, tuurlijk heb ik die, komt die. Ben jij toevallig het meest bekende liedje van Yes Air? Hahaha, nee, hoezo? Je tanden staan namelijk best wel ver uit elkaar. Er was niemand die me kende zoals jij. Nou, ik vond die van mezelf een stuk beter hoor. Hahaha. Top, dus, waar gaan we verder? Snap, app, en toen sturen ze de 06 nummer. Ik heb deze meid zojuist de grond ingeboord en ze stuurt nog steeds de nummer. Nou, ik ga niet zeggen dat het kwaliteit is, maar lijkt erop. Ilonka, 19 jaar. Ik zei tegen Ilonka, wat is het verschil tussen jou en een oorlog? Ik heb geen idee. Ik zou me terugtrekken uit een oorlog. Iris, 20 jaar. Ik zei tegen Iris, Iris, ik vraag me oprecht af wat meiden zoals jij op Tinder doen. Ja, deze meid krijgt het helaas niet voor elkaar. Laat maar raden, je karakter is minder mooi. Ah, zou best kunnen, hoop het niet. Kijk, hier gaat het toch alweer helemaal mis. Als je het zelf al niet weet, belooft dat niet veel goeds, Iris. Nee, dat zal het zijn. Eén voordeel, je gaat niet met iemand zijn karakter naar bed. Robin, 19 jaar. Ik zei tegen Robin, wat krijg je als je Robin achter de ramen zet? Pff, heb even lopen nadenken, maar geen idee. Een aquarium, want je lijkt op een kauwloevis. Ja, die vond ik leuk. Demi, 19 jaar. Ik zei tegen Demi, Demi, jij doet me denken aan pittig eten. Oh ja? Ja, want ik moet naar de wc als ik je gezicht zie. Het gaat te ver, man. Sowieso, leuk om te weten. Fijne dag nog, hetzelfde. Daniek, 21 jaar. Ik zei tegen Daniek, Daniek, jij bent vast een stuk slimmer dan dat je eruit ziet. Zie ik er dom uit? Nou ja, ik zeg niet dat je slim bent, maar dat je er niet uitziet. That one there was a violation, personally I wouldn't have it. De volgende, René, 22 jaar. Ik zei tegen René, oh ja, René had trouwens in haar bio staan dat ze hoodies steelt. Nou ja, als jullie mij een beetje kennen, dan weet je dat dat bij mij niet heel handig is. Dus ik zei tegen haar, de hoodie die ik altijd draag is inmiddels grof geld waard, dus dat wordt lastig voor je. Nee joh, kan prima, haha. Hoe ga je dat compenseren voor me dan, als ik vragen mag? Dan mag jij mijn hoodie aan. Ja, wat heb ik dan nou eraan? Is toch aardig? Je komt er ooit misschien wel achter wat mijn hoodie voor betekenis heeft. Iets speciaals denk ik nu, ben wel benieuwd nu. Nou René, ik heb nieuws voor je, je kent mij niet, dus je kent de pot op. Volgende. Jamila, 18 jaar. Ik zei tegen Jamila, Jamila, wat ben jij een plaatje. Thanks. Hoe neem ik zo iemand als jij mee voor een leuke date? Als jij iets leuks weet, dan ga ik wel mee. Ben jij zo easy joh, niet eens moeite of iets. Moest ik hard to get doen dan? Nou ja, nee, maar voor het idee was het leuk geweest. Hahaha, ja oké, okay, sorry. Ja, nu moeten we toch maar even je snap geven ter compensatie. Hahaha, niet lachen om mijn oude snapnaam. Haha. En dan stuurt ze de snap. Mensen, we zijn alweer aangekomen bij het einde van deze video. Vond je deze video nou leuk? Doe natuurlijk even een blauw duimpje omhoog. Abonneer natuurlijk op mijn kanaal, zodat je niks meer hoeft te missen. Laat ook even wat video-ideeën achter in de comments waarvan je denkt, nou, dat wordt best wel lachen. En dan zie ik jullie weer bij de volgende video.
Ciao.